De noodwet die Curaçao 1,5 jaar geleden instelde om te zorgen dat iedereen zich aan de coronamaatregelen hield, wordt niet verlengd op Curaçao. Coronamaatregelen worden afgeschaft, contact tracing wordt niet meer gedaan en de overheid betaalt niet meer automatisch voor COVID-testen als mensen symptomen hebben. Zijn we aan het eind van de pandemie? We vroegen het aan dokter Issy Gestenbloed. We zochten hem op bij de GGD en Gestenbloed liet weten dat er wel minder maatregelen zijn, maar dat betekent zeker niet dat de COVID-pandemie afgelopen is. Meneer Gestenbloed, eerder deze week was er een persconferentie van de overheid. Maatregelen worden ingetrokken. Het lijkt allemaal goed te gaan hè, met de COVID-besmetting. Ik zie u al lachen. Mijn vraag: waar staan we? Staan we aan het eind van een vreselijk virus? Staan we aan het eind van een rit of zijn we er nog middenin? Ja, je zou graag willen denken en horen dat we aan het eind zitten. Dat kunnen we nog niet zeggen, helaas. Wel is het zo dat de redenen van waarom je nu kan afschalen als overheid, waarom je behoorlijk fors kunt afschalen en alles laten varen, of alles, is dat we nu al wekenlang, zoals je weet, hebben we de meeste maatregelen ook al weggehaald. En dan nog zien we, als we naar de cijfers kijken, dat we weten dat we te maken hebben met een meer besmettelijke variant. Maar die is gelukkig niet zo ziekmakend. En hoe weten we dat? Is dat we het aantal ziekenhuisopnames, die blijft relatief laag. En het aantal sterftegevallen ook. Natuurlijk is elke sterfte is er één te veel. En je had liever dat niemand daaraan doodgaat en dat niemand ernstig ziek wordt. Maar gerelateerd aan de hoeveelheid die we gezien hebben in eerdere maanden bij grote hozen, dan is het nu zo dat je een hele besmettelijke virus hebt, maar niet zo ziekmakend zodat je daar maatregelen moet treffen om mensen uit het ziekenhuis te houden of dat het juist effect heeft op reguliere zorg. Dat soort dingen, die zijn voorlopig weg. Maar de virus is niet weg. Nee. En de virus is niet weg en behalve dat, we weten dat er ook nieuwere en meer besmettelijke varianten aankomen. Dat zijn de BA4 en de BA5. Voor zover wij weten is het nog niet op Curaçao aanwezig, want we doen dat met kiemsurveillance. Alleen die sequencing, zoals je weet, daar lopen we 2 weken mee achter voordat we daar een uitslag over hebben. Maar de laatste uitslagen die we hebben het nog niet aangetoond. Dus voorlopig denken we, nou, misschien is het er niet, maar wat er niet is, kan nog altijd komen. Want dat is de vraag natuurlijk. De mensen zien dat op de overheid, afschalen van de maatregelen. Dat betekent dat we er bijna zijn, denken mensen. Maar dat is dus niet zo. Nee, de virus waart nog rond. En plekken waar er nog steeds heel veel mensen ziek worden, er kunnen altijd ook nieuwe varianten komen. Dus, en dat kan ook altijd onze kant op komen. Als je naar New York kijkt, er is een andere variant. Dat is een variant van de BA2 en dat is BA2.1.2. En die schijnt misschien iets meer ziektegedrag te vertonen. Dus het is niet uitgesloten dat nieuwe varianten niet meer ziekmakend kan zijn. Daar hopen we op, daar rekenen we bijna een beetje op. Maar het is niet uitgesloten dat er niet eentje komt die wel ziekmakend is. Dus je moet op je qui-vive blijven staan. Dus is het dan wel verstandig om de maatregelen al af te schalen? Ja, ik denk dat je moet wel. Je kunt het en je moet wel. En waarom moet dat? Je ziet dat de hele wereld dat doet. Dat is niet de reden waarom wij moeten doen wat de rest van de wereld doet. Maar ook voor ons geldt, mensen worden moe. En het leven, ook het economisch leven en het sociaal leven, die moet wel weer hervat worden. Mensen hebben dat nodig. Je kunt mensen niet opgesloten houden in hun huis en een omgeving en met baanverlies als gevolg, et cetera. Dat moet je zeker niet doen als het niet echt nodig is. En dat soort dingen zouden nooit nodig moeten zijn. Je zou dat voor niemand willen. Dus als jij die balans zoekt, dan moeten de maatregelen die je neemt wel opgewassen zijn tegenover de zwaarte van de ellende die de ziekte met zich meebrengt. En als die zwaarte nu duidelijk minder is dan wat we daarvoor hadden, dan moet je ook in staat kunnen zijn van alright, dan kunnen we het wel aan om maatregelen af te zwakken, mits jij toch wel een soortement van monitoring in de hand hebt. Dat je een early warning systeem hebt, zodat als het weer de foute kant op gaat, dat je dat bij tijds ook ziet en merkt. En bij tijds ook capabel bent om noodzakelijke maatregelen te treffen die er uiteindelijk
toe moeten leiden dat het niet zo erg wordt als wat we eerder hebben gehad. Is die early warning er nou? Want mensen moeten nu dadelijk zelf gaan betalen als ze symptomen hebben. Dan denken sommige mensen weer, nou, dat zullen er minder gevallen op tijd geregistreerd worden. Is dat systeem nog wel in place? Ja, kijk, de mensen zelf moeten betalen, dat weet ik niet. Kijk, wat wij hebben geprobeerd te zeggen is, voor de public health, dat is ook ingegeven door de WHO. Ik heb het al een hele tijd geleden gezegd, ik denk dat we daar vanaf moeten stappen. Maar dan moet je wel een systeem in place hebben, die dan wel op een andere manier kan peilen hoeveel mensen zijn er besmet en wat voor vlees hebben we in de kuip. Nou, dus dat betekent dat public health, de overheid, GGD, want het heeft miljoenen gekost, hè, al dat getest. Ja. Letterlijk miljoenen. En dat is ook opportunity cost. Dat betekent die miljoenen die je hebt uitgegeven voor testen, die kon je dus niet voor iets anders gebruiken. En je kunt hem nooit meer gebruiken voor iets anders. Dat geld is weg. Dus je kunt niet oeverloos blijven met miljoenen testen te doen, alleen om in de gaten te houden, gaat het omhoog, gaat het omlaag. Natuurlijk zal het een keertje nodig zijn als de arts, als jouw huisarts denkt van, hé, er is ernstige ziekte aan de hand. Ik wil uitsluiten dat het niet iets anders is. Of ik wil zeker weten dat het niet COVID is en iets anders is. Dan kan hij of zij een reden hebben om jou te testen. Maar dat gaat via de reguliere zorg. Ja, via de verzekering. En ja, voor degenen die niet verzekerd zijn, ja, daar is een probleem. We maken een beetje uitzondering ook voor mensen die niet gedocumenteerd zijn en niet verzekerd zijn. Waarom doen we dat? Omdat het in ons aller belang is dat als het noodzakelijk is om te testen om te kijken of ze niet besmet zijn, dat we dat allemaal wel kunnen doen. Want anders heb je potentieel een kans, zowel voor de persoon zelf als iedereen in zijn omgeving, dat een gevaar oplevert. Dus voor de public health is het noodzakelijk om te zorgen dat ook de mensen die niet kunnen omdat ze niet verzekerd zijn, dat het wel ergens gedekt wordt. Maar hopelijk is dat een miniem aantal. Dus wat je nu beoogt is met een ander systeem toch gelijksoortige informatie te halen. En daar zijn we mee bezig dat helemaal rond te krijgen. Het is er al, het is ook al aangekondigd aan de huisartsen. Er moeten nog een paar dingen gebeuren, zodat we hopelijk eind van de week of volgende week daar volop mee kunnen beginnen. Goed zo. En nou ja, meer dan 2 jaar corona hebben we nu achter de rug. We weten niet wat er nog gaat komen, we houden het in de gaten. Is het al tijd om een beetje rust te nemen? Kunt u al op vakantie, om maar zo te zeggen? Dat is een goede vraag. Ja, vakantie nemen is ook iets inherents aan jezelf. Want er zijn wel verantwoordelijkheden die je hebt opgenomen of niet. Maar laten we het eerder hebben over de feiten. De feiten zijn dat we noodgedwongen geen contact tracing meer doen. Omdat de mensen die daarvoor waren, hun contract is helaas niet verlengd. Ook niet gedeeltelijk. Dus die zijn we kwijt. Dus dat kunnen we dus niet meer doen. Het betekent dat zoveel als mogelijk de verantwoordelijkheden van de mensen die zijn komen helpen binnen de overheid, dat zij ook weer teruggaan naar hun oorspronkelijke plaats. En dat betekent dat de menskracht die wij over hebben om dat te runnen, er eigenlijk ook niet meer is. En dus zullen we het moeten hebben van monitoren op een andere reden, op een andere manier. En het is aan de overheid om te kijken in hoeverre ook andere plekken dan structureel opgevuld zullen worden. Want dat is de vraag die er nu is. Zorg jij wel dat het structureel versterking komt? Want als dat niet zo is, dan run je misschien later wel in een probleem. En daar moeten we bang voor zijn? Nou, daar moeten we in ieder geval goed voor opletten. Want anders moet je weer alle zeilen bij gaan trekken. Want een onderdeel van die preparedness betekent dat je een nieuwe structuur opzet die sneller in kan schakelen en ook sneller kan switchen. Ja. Zodat je sneller de acties kunt ondernemen die je moet ondernemen. Dat hebben we geleerd, dat moet.